De Oeigoeren zijn een bevolkingsgroep waar veel van jullie waarschijnlijk nog nooit van hebben gehoord. Ze leven in China en worden gediscrimineerd en bedreigd omdat ze anders zijn dan de meeste andere Chinezen. Een deel van de Oeigoeren wordt zelfs opgepakt en gevangen gezet in kampen. Dat is ook gebeurd bij de opa van Laleh en Umut. Zij wonen in Nederland en hebben hun opa 4 jaar geleden voor het laatst gezien. Ik had wel zien aankomen dat er iets zou kunnen gebeuren, zeg maar niet dat dit zou gebeuren. We weten ook niet of onze opa überhaupt nog wel leeft. Dat hebben we niks van gehoord. Want er gaan ook gewoon mensen ook gewoon dood daar, omdat het gewoon echt niet meer gaat. Of ze worden ziek, dus we weten ook niet wat er met opa is. Alleen dat hij dus daar in een van die kampen zit. Ja, zometeen het hele verhaal van Laleh en haar broer. Eerst meer over de situatie van Oeigoeren in China. Mensenrechtenorganisaties maken zich grote zorgen om deze groep. De Oeigoeren wonen in China, maar ze zijn anders dan andere Chinezen. Ze zijn moslim, spreken hun eigen taal en hebben hun eigen tradities. De meeste Oeigoeren wonen in het westen van China. Vroeger hadden ze daar hun eigen land, Oost-Turkestan. Maar nu hoort het gebied al een tijd bij China en heet het Xinjiang. De Oeigoeren hebben er niets meer te zeggen en worden slecht behandeld. Yang Koi werkt bij mensenrechtenorganisatie Human Rights Watch. Zij doen onderzoek naar de situatie van de Oeigoeren. Moslims in China, en dan met name in Xinjiang, worden op allerlei manieren gediscrimineerd. Hun rechten die hebben ze eigenlijk niet. De Chinese regering wil dat ze niet langer geloven in hun eigen god eigenlijk. Dat mogen ze niet meer. Of boeken lezen over hun geloof. Dat is allemaal verboden. De taal spreken mag niet meer. Over de situatie van de Oeigoeren hoor je maar weinig. Journalisten en onderzoekers kunnen bijna niet werken in het gebied. En ook Oeigoeren durven niet in het openbaar over hun situatie te praten. Want ze zijn bang dat ze worden opgepakt door de Chinese regering. In Xinjiang heb je ontzettend veel mensen die je in de gaten houden. Dat gebeurt bijvoorbeeld met camera's op straat, maar ook met camera's in huizen, in woningen van mensen. Die kijken of je wel doet wat je moet doen. En als je dat niet doet, dan word je in de gevangenis gestopt of in een kamp. Dus mensen zijn echt doodsbang. Volgens onderzoekers zijn meer dan 1 miljoen Oeigoeren gevangen genomen en opgesloten in kampen. De Chinese regering wil dat ze daar hun eigen cultuur afleren en meer Chinees worden. En als je in dat kamp zit, dan kan er ook alles met je gebeuren. Want de regering in China, die houden zich niet aan regels. Je kunt zelfs worden gemarteld in een kamp. Ja, en daarom maken Laleh en Umut zich veel zorgen om hun opa. Hij zit dus in zo'n kamp. Zelf wonen ze met hun ouders in Nederland en terwijl ze duizenden kilometers verderop zitten, denken ze veel aan hun opa. Dit armbandje heb ik dus van mijn opa gekregen. En hij doet me heel erg aan opa herinneren. En dan word ik wel een beetje blij dat ik nog wat van hem heb. Umut en Laleh waren nog niet geboren toen hun ouders jaren geleden naar Nederland vluchtten. Hun opa en oma hebben ze maar een paar keer in het echt gezien. Dit is mijn broer Umut met mijn opa. Toch was er veel contact. Dagelijks, wanneer we tijd hadden, wanneer hun tijden, was het gewoon bellen, praten. Alleen niet over minder leuke dingen. Aan dat contact kwam plotseling een einde. De familie was bang dat ze afgeluisterd werden en dingen zouden zeggen waarvoor ze gestraft zouden worden. Ze wilden niet meer problemen krijgen, dus daarom hebben ze gezegd van ja, bel ons maar niet meer. Voor jullie eigen veiligheid, ook voor ons. Niet veel later kwam het bericht dat de opa van Laleh en Umut was opgepakt. Hij zit in een van de kampen waar Oeigoeren worden gedwongen zich aan te passen. En daar maken ze dus iedereen ervan wijs dat ze Chinees moeten zijn en dat ze alles moeten vergeten. Ja, en ze moeten daar ook de Chinese regels weten. Het Chinese volkslied moeten ze kennen en ze worden daar gewoon onderdrukt eigenlijk. Al 1,5 jaar hebben de kinderen geen contact met hun opa. En ook niet met hun oma, uit angst dat met haar hetzelfde gebeurt. Ik probeer er niet aan te denken, maar dat kan nauwelijks. Van mijn moeder, die zit echt iedere dag te huilen en zo. Ja, van waar ligt opa? Nu krijgt hij wel genoeg eten. Of wat doet hij nu eigenlijk, krijg ik dan in mijn hoofd. En wij hebben gewoon zo'n goed leven en waarom hij niet en zo, dan denk ik daar eigenlijk aan. De familie zoekt zoveel mogelijk afleiding, om niet de hele tijd verdrietig te zijn. Dan gaan we bijvoorbeeld even naar het bos wat leuke dingen doen. Of met mijn broertjes even spelen. In ieder geval gewoon er niet proberen aan te denken. Of Laleh en Umut hun opa ooit weer terugzien, weten de kinderen niet. Maar ze proberen positief te blijven. Hij zit al best wel lang vast. Maar we hopen wel dat hij snel vrijkomt en hier bij ons is. Dat we gewoon met hem lekker op de bank kunnen.